De kaarsrechte scheiding van Pelle, de rare figuurtjes op het hoofd van Pogba, de beroemde hanenkam van Beckham en het ultra-strakke haar van Ronaldo. Het voetbalseizoen is van start en dat betekent ook een nieuwe lading aan inspirerende kapsels. Het haar is in de voetbalwereld een handelsmerk geworden. Hier aan tafel voetbalkapper Gino en voetballer en nou ja, toch wel haargek. Royston Drenthe. Royston. En dan zit je in de kapperstoel. Ja, ik doe dat voor jou, hè? Ja, nee, dat weet ik. Waarom is haar zo belangrijk, Royston? Nou, ik denk dat zeg maar, wij als voetballers, in de meeste gevallen, je wordt jong professional. Dan ben je al een beetje bezig met je eigen look. Je bent bezig met je kapsel. Je bent een beetje ijdel. En dan probeer je een beetje je eigen look te creëren. Het hoeft niet altijd heel spectaculair te zijn, maar je bent wel, zeg maar, het geeft een goed gevoel om eigenlijk aan een wedstrijd te beginnen als je er fris uitziet. Dus ik denk dat de meeste... Maakt het gewoon lekker in je vel, strakker, als dat allemaal op orde is? Voor mij persoonlijk wel. Ik ben wel een persoon die graag naar de kapper gaat voordat ik eigenlijk op tv kom. Ja. Maar dat voordat ik zo nu... Of je doet het gewoon in het programma zelf? In dit geval, dat is de eerste keer voor mij, maar in dit geval ja, wel. Ja, nee, dus. Maar volgens mij komt het goed, hoor. Hé, hey, maar jij hebt ook een keer, weet ik nog, daar hebben we ook beelden van. Had je een rode baard? En een soort rode scheiding. Ik moet er wel bij zeggen dat ik daar een weddenschap had verloren. Oh, daar had het mee te maken. Dus het was niet helemaal zo van, oké, dit is graag wat ik wil. Maar eigenlijk was de bedoeling dat ik heel mijn hoofd rood zou maken. Maar toen kwam ik eigenlijk met deze eigen creatie. Ja, waar let je op welke voetballers? Want ik ken er een aantal. Neymar is een beroemde. De laatste WK werd er nog wel een beetje de spot mee gedreven. Een soort spaghetti haar. Cantona maakte daar een leuke Instagram foto voor. Okay, ja. Okay. Ronaldo, Pogba. Ja. Waar ik persoonlijk op let, ik zeg je eerlijk, als ik naar voetbal kijk, kijk ik eigenlijk naar voetbal. Niet naar de voetballers en kapsel. Maar natuurlijk vallen bepaalde jongens op. En als ik dan iemand zou moeten opnoemen, is Pogba iemand die me altijd eigenlijk opvalt. Die heeft eigenlijk wel altijd iets geks. Bijvoorbeeld tijgerprins heb ik wel eens gezien bij hem. Sterren, van alles eigenlijk. Maar ja, dat zie je hem ook wel als persoon, denk ik. Ik denk dat hij eigenlijk wel een soort van image creëert van ik durf dat wel. Ik denk dat bepaalde spelers zeg maar, het wel zouden willen, maar het niet durven. Maar misschien is het ook wel belangrijk dat je strontgoed bent in voetbal. Om zulke kapsels ja, met zulke kapsels dat wel een beetje gelijk op moet. Dat sowieso wel. En zeker als je jong bent nog. Ik kan je vertellen, als je 20, 19 bent en net bij de selectie komt en denkt te kunnen komen met een of andere mowa. Dat wordt sowieso niet geaccepteerd door de oudere spelers en zeker niet door de trainer. Ja, je hebt gevoetbald bij Real met Ronaldo. Ja. Dat is ongeveer wel het bekendste voorbeeld van iemand die zijn haar vaak heeft veranderd. Ja, zeker. Lette jij op hem? Ik zal je eerlijk zeggen, ik zat op dat moment al 2 jaar bij Real. Tuurlijk keek ik enorm tegen hem op. Het feit wat hij eigenlijk al had gebracht in de voetballerij. Maar om nou echt zo te zeggen dat ik met bek vol tanden stond op het moment dat hij aan het bewegen was, dat was het niet. Hij was een persoonlijkheid, hij was een grote jongen, maar ik speelde al bij Real. Nou wordt in dat voetbal weer, vind ik toch belangrijk om even te zeggen, in voetbalkringen wel eens lachig over gedaan van nou hij is zo ontzettend ijdel. Ja. Zelfs in de rust laat hij zich knippen. Maar dat is, ik was er natuurlijk niet bij, maar ik kan me dat bijna niet voorstellen eerlijk gezegd. Dat je daar dan tijd voor hebt? Ik bedoel het zo te zeggen, ik denk dat er geen trainer is. Dat die het toe zou laten dat er een kapper in de kleedkamer komt om een speler dus even zijn look te veranderen. Dat bestaat bijna niet. Ja, nee, dat kan niet. Nee, ik denk dat hij persoonlijk zelf misschien dan wel voor de spiegel heeft gestaan en heeft gedacht van, maar deze kant staat niet goed, laten we het naar de andere kant doen. Het zou fijn zijn als hij even komt, maar dat is een gedachte. Nee, kapper. Gino, je bent lekker bezig met Royston. wat wordt het voor een look? Ja, eigenlijk wat Royston meestal wel doet. Een basic look noem je dat dan gewoon een standaard. Eigenlijk niet echt opvallend. Ik heb een bepaalde leeftijd bereikt dat ik wel gewoon een normale basic look. Oh, dat komt er wel bij. Je denkt, dan kan het niet meer. Ja. Maar Gino, waar Fred van Leer stylist van de sterren was en is. Jij knipt veel voetballers. Ja, klopt, ja. En wie staat er met stip op 1 waarvan je denkt, nou, als ik die in de stoel hebt. Ja, Cristiano Ronaldo. Ronaldo toch? Ja, die zou ik toch wel willen knippen een keer. Valt er nog iets van te bakken? Dat je denkt, nou, dan kan ik nog wel een Gino staan. Ik kan mijn eigen draaier ingeven. Ja, zeker. En wat zou dat dan zijn? Ja, een wat strakkere contouren, zeg maar. En lijnen, haarlijn wat anders. En een streepje misschien op mijn eigen manier, hoe ik het altijd doe. Ja. Dat zou wel een leuk kapsel zijn. En ik heb gehoord, veel Feyenoorders doe je ook? Ik heb veel Feyenoorders geknipt, ja, bijna heel Delftal. Ja, kan ik ondertussen wel een Royston vragen? De stemming daar kan niet zo heel goed zijn. Ik zou Want je spreekt misschien wel eens iemand nu. Ja, ik spreek wel eens regelmatig iemand, maar ik zou eerlijk zeggen, de ins en outs ken ik niet. Ik bedoel van, natuurlijk, als je zo start in het seizoen, dat is nooit fijn.
Maar om nou te zeggen dat Feyenoord nu al met een slecht seizoen is begonnen, denk ik dat we te hard van stapel gaan. Ik denk Feyenoord kennende, die komen hier sowieso uit. En daar heb ik persoonlijk ook alle vertrouwen in. Hoor. Ja. Hoe vind je dat Robin van Persie, want die laat zijn haar gewoon wat het is, wordt een beetje grijs. Ja, dat is een andere kant van je haar, maar dat kan wel gebeuren natuurlijk. Ik word ook lichtjes grijs, ik heb ook al een aantal grijze haartjes eerlijk gezegd. Ja. Maar ja, dat is natuurlijk de leeftijd en dat moet niet veel uitmaken. En daarvan denk je niet van nou, dat moet je verven, want anders gaat het publiek denken, die is echt oud. Nou, ik denk dat Robin persoonlijk daar te veel, ik denk dat Robin persoonlijk een hele grote manier is in dat opzicht. Ik denk niet dat het hem heel veel kan schelen. Ja. Natuurlijk een prachtig huwelijk, een prachtige vrouw, prachtige kinderen. Dus ik denk dat het hem allemaal worst kan wezen, denk ik. Ja, zo is het. Ik heb nog een ander voorbeeld. Nathan Rutjes. Ken je die? Nathan Rutjes ken ik heel van goed. Van Roda JC. Nathan Rutjes, ik zal jullie vertellen. Nathan Rutjes is eigenlijk in de buurt opgegroeid waar ik ook ben opgegroeid. Ja. Dat ik ben verhuisd van mijn ouders naar Oost. En die heeft dit altijd gehad, hè? Deze altijd mat. Altijd hetzelfde matje. Het is een beetje een maaskantje. Maar altijd hetzelfde matje. Dus eigenlijk in onze jeugdjaartjes, rond de 16, 15, had Nathan dit matje al. Ja. Ik kan het wel waarderen. Ik kan het ook waarderen. Hij is stijlvast. Ja, hij wil niet veranderen van stijl. Dus nee. Hij blijft iemand die enorm van stijl verandert, hè, we hebben het over haar, laten we het dan maar zien ook, was David Beckham. David Beckham. Kijk, dan hebben we even wat voorbeelden van. Want bij de start van ieder toernooi was het weer de vraag. Ja. Hij was lang captain van het Britse elftal. Ja. Hoe heeft hij zijn haar? Nou ja, braided is dat toch, Gino? Ingevlochten? Ja, klopt, ja, ingevlochten. Ja, en een hanenkam is er ook al eens aan te pas gekomen. Lang haar. Heb je dat een beetje gevolgd, Winston? Ik heb dat zeker gevolgd toen de tijd. Maar je ziet ook hier dat hoe ouder die wordt, hoe zijn kapsel wordt steeds meer standaard, zeg maar. Het wordt niet meer zo spectaculair als het was. In het begin, in zijn jongere jaartjes, deed hij natuurlijk ingevlochten haartjes, mohawks. Maar ik heb een keertje een stukje gezien dat David, zeg maar, in de kleedkamer kwam en dat Ferguson aan hem vroeg van, wat is dit met je haar? En toen had hij die mohawk. Ik weet niet of je dat stukje kent, waar David dat zelf aan het uitleggen. En toen uiteindelijk heeft hij daarna wel eraf geschoren, omdat de trainer was het niet er niet mee eens. Dat gebeurt natuurlijk dat wel gebeurt eens. Dat het te veel aandacht opeist. Juist. Want dat is dan ook weer niet goed. Sommige trainers Ja. Een ander dingetje, er komt een belangrijke wedstrijd voor je aan. Een hele belangrijke. Want je hebt de voetbalschoenen weer aangetrokken. Yep. Speelt bij Sparta. Ja. Mooie club. Hele mooie club. Tegen FC Twente. Jazeker. Dat is een affiche, nou ja, dat is eigenlijk voor de eerste helft van het seizoen al de topwedstrijd. Ja, dat wordt voor heel veel mensen inderdaad al gezien als de topper. Maar ik denk dat het voor ons gelijk een goede start is. Ik zelf kan niet wachten. We zijn al vanaf 22 juni in de voorbereiding. Dus voor mij komt deze wedstrijd eigenlijk te laat, om zo maar even te zeggen. Maar we zijn super hongerig. Ik denk dat we een super team hebben staan. En we kunnen eigenlijk heel veel potten breken als we willen. Ja. Maar de concentratie moet wel optimaal hoog zijn. En dat verwacht ik ook van mijn team. Ik zie dat je helemaal in de mood al zit van die wedstrijd. Ik ben een beetje aan het blozen. Ik zie ook dat het de goede kant op gaat met je haar. Er staat een hele grote M achterop. Ja, mag. Dankjewel, Royston.